En nu ook bij het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg, BOG, kunnen mensen terecht voor de COVID-19 vaccin. De officiële start van hun vaccinatieprogramma, dat is er dan vandaag gegeven in aanwezigheid van volksgezondheidsminister Amar Ramadien. Nogmaals, personen die de COVID-19 vaccin of vaccinatie willen, kunnen vanaf vandaag ook terecht bij het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg. Kick-off die is er vandaag gegeven. We voeren nu naar het volgende verslag. Zaterdag was het een jaar dat we ons eerste positieve hadden in Suriname. En als we van dat traject kijken van waar we naartoe zijn gegaan, als we beginnen bij de meldkamer, het is begonnen gewoon met een telefoon. En dankzij donoren hebben we nu een meldkamer, een goed georganiseerd en goed gefaciliteerd meldkamer. Daarbij, als we praten over de meldkamer, dan één naam komt zeker daarbij op. Het werk dat Naomi Shan Emmanuel heeft verzet is niet kunnen we zonder haar zouden we eigenlijk dit niet kunnen doen. We hebben momenten gehad daarbij, we dachten van hoe gaan we dit oppakken. 100 positieve per dag. Ik weet niet van waar ze artsen heeft gehaald, opgetrommeld. Om 1 in de ochtend, 2 in de ochtend om alles te doen. Naomi, nogmaals bedankt. Als we verder kijken naar het lab, ons lab, we hebben geluk gehad dat we dankzij de PAO in februari 2020 toevallig een missie hadden hier voor een training. En toen is ons lab ook zelf personeel, de analisten getraind voor het doen diagnostiek van COVID. Ze zijn ook daarbij gecertificeerd. Het lab moeten we ook eigenlijk bedanken, want ze hebben vanaf die dag, er is geen enkele dag dat het lab niet heeft gewerkt. Serologie heeft elke dag gewerkt, tot nu toe. Ze zijn er elke dag. Ze hebben lange dagen gemaakt en ze gaan nog steeds door. Ook als we kijken naar onze meldkamer, het personeel, personeel op de afdeling EP, om ook aan contacttracing te doen. We hebben momenten gehad dat we dachten van dit gaan we niet kunnen klaren, maar het is ons gelukt. Een van de belangrijkste dingen die in beide golven in deze pandemie bij ons goed is gelukt, is dat personen isoleren en in quarantaine plaatsen. En dat is ons behoorlijk goed gelukt. En vandaar dat we ook het resultaat zien dat we na 2 golven, vooral de tweede golf, dat het eigenlijk wel veel snel naar normale proporties zijn gegaan. We hebben hectische momenten gehad. We hebben ondersteuning gehad van de PAO, especially your Dr. Bell. Thank you for everything, for the lab, or for personal. I think Dr. Astrid van Souwers, Oscar, they assisted very much. We were pleased. With UNICEF also, we had some materials, some lab material, other things that is sponsored by the UNICEF. We are very thankful for that. Voor andere BOG'ers, het was niet makkelijk. We hebben heel anders moeten gaan werken. Het was veel te doen. En vandaag hebben we een moment dat we gaan naar het vaccineren. Vaccineren voor het BOG. Het BOG is eigenlijk het instituut dat controle uitoefent voor vaccinatie. Dus dat wil zeggen dat voor ons de druk, die is een grote druk om ervoor te zorgen dat wij degene zijn die de standaarden zetten. En je begrijpt dat wij het dan echt goed moeten doen. Want wij controleren. En wij moeten dan ook het voorbeeld kunnen geven omdat wij het heel goed moeten doen. We doen vaccinaties, is niet nieuw voor ons. We zijn heel goed bekend daarmee. Maar een campagne als deze waarbij onze target is om misschien 500 personen per dag te vaccineren is wel uitdagend. Maar als we kijken met al die mensen die we hebben, de motivatie denk ik wel dat we het halen. We hebben een nieuw medisch centrum, gerenoveerd medisch centrum, dankzij Sufosu Rotary. We bedanken ze ook daarvoor. En we hebben een heleboel sponsoren gehad. We hebben van alle hoeken sponsoren gehad. Maar ik denk dat er een moment gaat komen dat ze allemaal een bedankbrief gaan schrijven. Het gaat me te ver vuren om allemaal vandaag hier te bedanken. Maar ik zeg alvast bedankt alle organisaties die ons hebben ondersteund. We hopen dat we een goed vaccinatiecampagne kunnen uitvoeren voor COVID. Er is veel te doen. Er is ook een beetje een race tegen de tijd vanwege vervaldatum van het vaccin. Maar ik ben er zeker van dat het goed komt. Ik zou zeggen bedankt en we gaan een goed vaccinatiecampagne voor COVID tegemoet. De kick-off van ons vaccinatieprogramma bij het BOG mee te mogen maken.
En ik denk dat dit een heel goede versterking zal zijn om ons programma succesvol te laten verlopen. U heeft het gehoord van directeur BOG. Het is een race tegen de tijd om op tijd onze vaccins efficiënt te gebruiken. En ik noem efficiënt omdat we de meest gevoelige mensen willen vaccineren. De mensen die ernstiger zieker kunnen worden en de mensen die risico lopen om te komen te overlijden. En dat zijn de 60-plussers, voornamelijk de 60-plussers. Dat is op zich al een behoorlijke risicofactor. En ook de mensen met comorbiditeit, de mensen met chronische aandoeningen. Dus die mensen die komen sowieso in aanmerking om binnen onze dosis, beschikbare dosis vaccin, te worden gevaccineerd. Zodat wanneer wij onze vaccins gebruikt hebben, dat wij aan de cijfers gaan zien dat er een duidelijke afname is in de ziekenhuisopnames, in de sterftecijfers. Maar, hoe dan ook, we kunnen niet in de toekomst kijken, want anything can happen yet. Wat belangrijk is dat wij onze maatregelen niet moeten verslappen. We moeten doorgaan met Mohana. Mond- en neuskap op. Handen desinfecteren of wassen. Sowieso doorgaan daarmee. En afstand houden. Omdat alleen vaccineren nog voor nu zeker niet de korte termijn oplossing is. Dus houd u er rekening mee. Denk niet, we zijn al begonnen met vaccineren, dus we kunnen verslappen met de maatregelen. Want anders gaat het mislopen. De cijfers zijn al daar bij andere landen dat mensen geweigerd hebben om zich te houden aan de maatregelen. En wat gebeurt er? Na een paar weken zie je dat er een stijgende trend is van de infecties. Wat gaat gebeuren? Je zal landelijk een verhoogde percentage krijgen aan mensen die opgenomen moeten worden, dus van de geïnfecteerden. En dan zullen we weer onnodig mensen verliezen ten gevolge van COVID-19. Terwijl als we een bepaalde percentage van de bevolking al beschermd hebben, het zij kunstmatig met onze vaccinatie, dan zal de kans dat we elkaar gaan besmetten veel kleiner zijn. We hopen natuurlijk dan dat er geen andere varianten zich opdoen in de wereld. En vandaar dat we door moeten gaan met Mohana. Tegelijkertijd ons vaccinatieprogramma verder opvoeren, succesvol maken, zodat wij zo snel mogelijk naar orde van de dag terug kunnen. Maar dat is een behoorlijke traject. Dus werkt u alstublieft mee. Ik wil, voordat ik afsluit, minister, dan zoals de directeur BOG ook zei, we kunnen niet voorbij gaan dan het team te bedanken. Het team dat ons vaccinatieplan uitvoert. En daarbij dokter Naomi, Shan Emmanuel is niet weg te denken. Ik zie dokter Kwame van der Hils ook. Die in principe heel veel te doen heeft. Behalve ons team te ondersteunen. Daarvoor heel hartelijk dank. Het hele team hoor. Het hele team zou ik heel hartelijk willen bedanken. En met hulp van al onze deskundigen, ons technisch adviescommissie, de NITEC, en de overige deskundigen, het OMT, zullen wij steeds ons vaccinatieprogramma bijsturen om het beste resultaat te bereiken. This site at the Medis Centrum will now be the 14th such site, but I look forward to seeing several more sites established across all the districts of Suriname and the rollout of the vaccination in the interior by the medical mission. As the director of PAHO, Dr. Carissa Etienne, said in her last press briefing, access to COVID-19 vaccines should not be a privilege for a few, but a right that we all share, regardless of who we are and where we come from. COVID-19 vaccines protect against severe disease, hospitalization, and death, and those who are most vulnerable to these situations
and at high risk of acquiring the disease, like healthcare workers, the elderly, and adults with underlying conditions, should continue to be prioritized for vaccination. COVID-19 vaccines, like all other vaccines, will save lives and eventually stop the pandemic. As of March 13, some 120 countries, territories, and areas have administered over 355 million doses of COVID-19 vaccines since the start of the pandemic, based on the data presented by the national governments. In the Americas, over 113 million people were vaccinated as of March 10th. While there have been reports of unwanted side effects, these are mostly mild and self-limiting and have occurred in very few persons compared to the numbers of those who have received the vaccine. More importantly, though, no cases of death have been found to have been caused by the vaccine to date, and the benefits of the vaccine continue to outweigh the risks. Saturday marked the one-year anniversary of the confirmation of the first case of COVID-19 in Suriname, and already the country has recorded over 9,000 cases and 176 deaths, with new cases being confirmed every day. For every 1,000 persons in Suriname, 15 persons have been infected, at least that we know of. With asymptomatic or mild infection not prompting persons to seek care, it is likely that more people have been infected. I'm also sure that each one of you here today knows of at least one person who became ill from COVID-19, and most likely you also know of someone who has died from the disease. Globally, there are more than 119 million cases and 2.6 million deaths from this disease. And the region of the Americas accounts for 45%, or the majority of the cases and half of the deaths. COVID-19 is a serious disease, and with new variants of concern emerging and circulating, which increase the rate of spread of the disease, we must get ahead of the virus and stop its ability to mutate and adapt by vaccinating as many people as possible and as quickly as we can. As I've expressed before, and it is worth repeating, being vaccinated does not mean that persons can readily go back to the normal routine they had before 2020. The preventive measures of consistent wearing of a mask in public spaces, keeping a physical distance, and washing hands frequently should still be practiced. Until there are enough vaccines for everyone and a large proportion of the population is vaccinated, the risk of disease transmission will remain. PAHO has been providing technical cooperation with the development and implementation of the National Vaccination Plan in Suriname, and our organization will also be providing support to countries for the distribution of COVID-19 vaccines through the COVAX facility, a global mechanism to ensure equitable access to approved and safe vaccines for participating countries. In Latin America and the Caribbean, 36 countries, including Suriname, will receive vaccines through this facility, and already some 7 of these countries have begun receiving the COVAX vaccines procured through the PAHO revolving fund. More are expected to receive these vaccines this month. Only those vaccines that have gone through stringent review and have been approved for emergency use by the World Health Organization will be distributed through the COVAX facility, thus guaranteeing adherence to the highest effectiveness and safety standards. The goal of the COVAX facility is to provide access for at least 20% of the population by the end of this year, with the aim of protecting those most at risk and saving lives. Vaccines are a critical tool in the fight against COVID-19, and with increasing numbers of vaccines coming to the market to expand access to more countries and more people,
we can be hopeful that the pandemic will be controlled in the near future. There is a strategy to expand these sites also to the periphery, to other districts, and also to the interior. So this will be our new strategy. I want to thank the PAHO for the unconditional support. From the period I have been appointed as a minister, I have a very good collaboration with the PAHO, and I don't have to mention the support in financial terms, but also on technical and logistical way. The PAHO has always committed to support the Ministry of Health in battling the COVID-19. We are all focusing on the vaccination campaign now, but no one mentioned the situation with COVID-19 actually in Suriname we have now. Suriname is one of the fewer countries in the world where the COVID-19 situation is under control. And this all has to do with the support of all the stakeholders, all the doctors, all the nurses, the donors, but also one of the most important places where COVID-19 has been started with the battle in Suriname is the Bureau of Public Health. So I want to thank BOG, het BOG-team, onder leiding van de zeer kundige Rajesh Ori, die zich ook onvermoeid heeft ingezet met zijn team. En ik weet het van dichtbij, dag en nacht. Het is de directeur van BOG met uw team. Een team kan voltallig zijn, maar als je geen goede leider hebt in het team, valt je team weer uit elkaar. It's just like a soccer team, which has a lot of individual professional players, but without a good coach, the team will surely lose the match. So, waar staan we nu? COVID-19 zijn we redelijk stabiel. De situatie is goed, gunstig voor het systeem. Vooral nu in het traject waarbij wij de vaccinatiecampagne zijn gestart. So we started the vaccination campaign amidst a stable condition. It would be another story if the situation was not under control and we had a peak or a wave. So our resources are limited. Our human resources, our medical doctors and nurses are limited. So now with the situation under control, which we have under control, we are able to shift some human resources now to our vaccination campaign, and we can upscale in more speed, and I hope this strategy will work very soon and effective. I also noticed, en ik heb ook vernomen, de kritieken op, en ik heb het vanaf het begin gezegd, de aanpak van COVID-19 is altijd bekritiseerd. Maar waar staan we vandaag? We hebben 2 golven gehad, we zijn er doorheen gekomen. Niet alleen de overheid heeft daartoe bijgedragen, niet alleen de doktoren, maar ook de gemeenschap. En ik heb het steeds keer op keer gezegd, het ligt in handen van de gemeenschap. Als de gemeenschap zich houdt aan de Mohana-maatregelen, dan komen we er goed vanaf. Maar we hebben geïdentificeerd in ons plan risicogroepen. En de directeur van Volksgezondheid, also the regional coordinator of the UNICEF, mentioned that it is very important to identify risk population, which if you vaccinate in an effective way, the stress on our healthcare system will reduce. En dat is ook onze strategie. We gaan nog steeds focussen op onze risicogroepen. Er zijn natuurlijk mensen die zeer gemotiveerd zijn om het vaccin te nemen. 20-jarigen, 30-jarigen, mensen binnen bedrijven, mensen binnen organisaties, zelfs binnen het overheidssysteem. We gaan u vragen nog een beetje geduld te hebben. Omdat het heel belangrijk is dat we onze kwetsbare populatie, onze risicogroepen, zoals geïdentificeerd in ons nationaal vaccinatieplan, allereerst te vaccineren. En daarom roep ik de hele samenleving op, u moet je registreren. U moet zich registreren.
Als u zich niet registreert, weten we niet wie we willen vaccineren. Wij hebben natuurlijk ook onze eigen systemen hoe we de personen kunnen bereiken. Zo hebben we bijvoorbeeld het AOV-bestand gevraagd. We hebben de populaties in de bejaardenhuizen. We willen de mensen boven 60 jaar, ongeacht onderliggend lijden, eerst vaccineren. En natuurlijk, if there is enough supply of vaccine, we can vaccinate through the general population also. But there is no guarantee that there will be enough supply. There can be anything, there can be any cause which will interrupt delivery of vaccines. We already see, en vandaag zeg ik het hier, the development around AstraZeneca. In de past weekend, er zijn genoeg geluiden. Er zijn landen die nu uit voorzorg het gebruik van AstraZeneca, welke vandaag, en alleen in Suriname hebben we alleen AstraZeneca. They, as a matter of precaution, they interrupted their vaccination with AstraZeneca. But the WHO, the CARVA, and our Technical Advisory Commission have advised us not to interrupt because the link between the side effects which has developed after vaccination with AstraZeneca and the AstraZeneca is not yet proven. Dus wij gaan voorlopig nog door met het AstraZeneca-vaccin. Hierbij het ministerie heeft ook een statement gegeven vanmorgen, waarbij we aangegeven hebben dat wij uiteraard ruimte willen geven aan WHO en alle andere experts om het onderzoek voor te zetten. Maar ik wil even hier zeggen, en iedereen weet het waarschijnlijk, dat trombose veel meer oorzaken heeft dan zoals nu gesteld wordt, dat het gelinkt is aan het AstraZeneca-vaccin. Roken, de pil, niet bewegen, dat zijn allemaal bekende oorzaken voor trombose. Dus het is belangrijk, van de 30 gevallen die gerapporteerd zijn op de 15 miljoen doses en meer van AstraZeneca, dat er goed onderzocht wordt wat de oorzaak is geweest van het optreden van deze bijwerkingen. Ik ben tenminste blij, en ik hoor het vanmorgen nog, dat er tot nu toe geen vervelende bijwerkingen zijn gerapporteerd in Suriname.